Het gevolg is dat de ondergrond net meer in Zuid-Lisbon blijft. Dus ja, dat wordt vernield. En daarmee kinderen wordt verlengen of? Nou, het wordt net verlengd direct, maar het gaat onder in de grond en het verspreidt zich over een grotere oppervlakte door de druk van die dumpers. Ja, het is een monument, het mag net ontaast worden en het wordt nou toch ontaast. Hier, om de randen van de Burgermemar in het gebied De Tjoegen leidt het archeologisch vindplak uit 100.000 voor Christus. Maar het bleek er net een soort te zien. Maar Klaas Henstra, conservator archeologie van het Streekmuseum in Burgum, weet van de weerde van dit plak. Hier is een opgraving geweest van 21 tot 74 en deze kern van deze site is opgegroeven. Er zijn 121.000 stukjes vuursteen van. Van mensen die je dag houden in een kamp. En dat is een volle guttergebied. Dus ik de randen daarvan die net opgegroeven ben ik belangrijk. Nou, en met name die randen die worden nou enorm ontaast. En nu is de boel nevens Henstra vernield. We zien hier achteruit ik wel dat een stukje grond is aangegroeven van dit monument. En daar is de grote dumper zo heen. Die vernielen de ondergrond ik. En je leidt nog een heel groot klaaidepot aan de linkerkant. En dat houdt natuurlijk ook enorme druk op de ondergrond. Wetterskip Friesland wil het gebied hier aanpassen, want het is een van de kniepenpunten die naar de wetteroerlijst hier jeder aanpakt wordt. Het wetterskip wist van het archeologisch vindplak, maar toch dat het dieper zit te zoeken. Nee, dat is net bekend. Nee, klopt. En dat stie ik net in de vergunning van de gemeente Tietjerkstradiel. En ik al werk je dus nevens die vergunning. Het werk wordt al aanpast naar alle opsquor. Het depot wordt leegmaken. Wordt nu op een oorplak in het depot maken. De depot gaat er vet oerrijplaten om die verstoring te voorkomen.